kijk om je heen. Geef je buurman of vrouw een high five. Maak je mond, knoop je ogen, schud je lijf lekker los. High five. Het publiek is een groot aantal komen opdagen, waarvan jullie al getuigen zijn geweest. De bedoeling is dat iedereen zich zo vrij voelt en zo aangesproken voelt, dat ze gewoon gezellig mee gaan zingen. En tot nu toe denk ik dat dat al heel aardig begint te lukken. En zo het is een beetje een top 2000, kun je het mee vergelijken. En liefst nummers die voor vandaag in ieder geval die makkelijk zijn om mee te gaan zingen. Daar gaat het. Al vaker gespeeld bij een café Chantan? Nou, voor ons is dit een unicum. Voor ons is dat een allereerste keer. Maar we kunnen het wel vergelijken met als we klaar zijn met de repetitie. Dan gaan we soms ook gewoon mijn liedjes inzetten. En dan gaan mensen ook spontaan meezingen. Ook met liedjes die ze maar half kennen. En dat lijkt een beetje op dit. Verwachten jullie schroom van mensen om mee te zingen? Ja, ik liep even met de microfoon rond en dan krijg je die in de snuffer geduwd en dan is dat natuurlijk schroom. Er zijn ook mensen die dat eigenlijk meteen oppakken en mee gaan zingen. I'm a believer, I could deliver if I tried. Love was more or less a given thing. Seems the more I give, the less I got. Nou, wij zijn hier bezig met Café Chantant. En dat is een Franse benaming eigenlijk voor een café dat helemaal metzingt. En jullie zien ook getuige geweest nou, denk ik, dat iedereen hier echt ook metzingt. En dat is gewoon geweldig. Dus ik ben een beetje verkleed vandaag, maar zo zie ik er normaal niet echt uit. Maar ik ben Linda de Snol. En in Merlo en in Vendra, daar hebben ze natuurlijk meegedaan met de miljoenenjacht. Dus ik kwam hier met een koffertje binnen. En toen daarna zien we gaan zingen. Dus ik ben hier een beetje aan het beestnabbelen. Ja, zo werkt dat. Hoe bevalt het? Ja, hartstikke leuk. Echt leuke sfeer. Leuke muziek. Lekkere hapjes. Hartstikke leuk. Ja. Zijn jullie al vaker naar iets dergelijks geweest? Ik heb nog niet vaker zoiets meegemaakt. Superleuk. Hele leuke sfeer. En ook leuk gewoon dat iedereen mee kan zingen. Dus superleuk. En hoe vinden jullie het om in het openbaar te zingen? Ik heb daar geen moeite mee. Ook zonder alcohol lukt mij dat heel goed. Ja. Ik ben Selma, ik ben Selma, ik ben Selma. Je weet dat ik het niet kan loten. Nog even en dan begin ik. De lood deugt ik langs de poten.